Probeer dat geluid even te onthouden. Als u ziet u die jojo-beweging daar, dan kan hij strak achter die andere. En nu zit hij in de goede positie zat hij in de goede positie om de vijand af te schieten. En dat heeft hij dus zeer geslaagd van. Die hele zakelijke vorm van de Mustang. Daar is er dan aan door. Dat fruitje van de Mustang, dat veroorzaakt wordt die daarna maar een gewone jongen die niet te organiseren met zijn land de laagdrechtse dominaties. Simpele dominaties. En hij ging vechten en hij werd in zijn hand onderwerpers van de Duitsers stonden. En dat was een te goede kans om die naar de stad te zijn. Dus hij ging uiteindelijk niet meer de stad te links meer waar hij naar samen met de man van de hier naar Nederland toe naar de tweede één. Met een stuurs. De daarvoor smoke is on. Met de vuile wasgeluid, zoals ze dat noemen. Dus de flaps helemaal uit, de deur uit, voorbij zien komen, vliegt dit jaar speciale bloemetjes die daaruit te zaaien, daardoor wil
voor Bronco. Dat is de missie voor dit jaar. Je kunt dan ook bij de stand van de OVT zo'n pakje poppyzaden kopen en die durf te zeggen zinloos.